Goedemorgen gemeente. Hartelijk welkom in deze dienst waarin Klaasien van der Veen van der Vorst bevestigd zal worden als ouderling. Ook vieren we vandaag het heilige avondmaal. De bloemen uit de kerk gaan als bemoediging en groet van de gemeente naar Hanneke Veenstra. Sibren Wiersma verblijft nu in de Batting. Oeke Wiersma-Zwaagstra uit Achlem verblijft sinds vrijdag in Alpha-Staten. Adresstrookjes liggen achter in de kerk. De eerste collecte is de avondmaalscollecte en is bestemd voor de diaconie. De tweede collecte is bestemd voor de kerk. Organist is Ernst Walstra, lector is Attie Roon en voorganger is dominee Tietje Hipma. Ons intochtlied is Psalm 100. Het eerste en het laatste couplet mogen we zachtjes meezingen en het tweede couplet wordt gelezen. We zingen dit indien mogelijk staande. Maar voordat we gaan zingen wil onze voorzitter van de kerkenraad nog even het woord tot u richten. Ja, beste mensen, ik werd vanmorgen al vroeg wakker gemaakt door mijn kleindochter. En toen dacht ik van, ik moet toch nog even een stukje schrijven om dit vanmorgen even ter gehore te brengen. Vandaar. Beste mensen, hier in het kerkgebouw, maar ook thuis voor de pc of de tv. Heel langzaam gaan we weer terug naar het normale. Het normale leven. In de maatschappij en ook in de kerk mogen we stapje voor stapje meer activiteiten ondernemen en krijgen we meer vrijheid van handelen. Ieder van ons heeft op zijn eigen manier te maken gehad met de gevolgen, of heeft nog te maken met de gevolgen van de corona. Voor de een was het een hinderlijk griepje en voor de ander iets wat misschien nog steeds gevolgen heeft. Of dat er zelfs familieleden zijn omgekomen of in ieder geval gestorven. Dat zijn onherstelbare dingen. Nu mogen we blij zijn, heren, mogen we verder blij zijn dat we weer verder kunnen. En als gemeente hebben we hier ook al lange tijd geen diensten kunnen houden. Gelukkig konden de mensen die dat wilden via Omroep Friesland of andere kanalen een kerkdienst bijwonen. En nu is er zelfs de mogelijkheid om thuis van deze dienst te volgen. De stuwende kracht achter dit laatstgenoemde, achter deze activiteit, is toch altijd weer onze voorgangster in de gemeente. En dat is dominee Tietje Hipma. Het laatste jaar hebben wij als kerkenraad en gemeente kunnen ervaren hoe belangrijk het is dat er iemand is die de boel activeert en coördineert. Daarom vraag ik van jullie door middel van een welverdiend applaus onze waardering voor haar vele werk te uiten. Ze krijgt de bloemen niet, want ze gaat met vakantie, een welverdiende vakantie. En dan is het lastig om bloemen thuis te hebben natuurlijk. Vandaag krijgen we er ook weer een ouderlinge bij. Onze koster, Klaasien, heeft zich bereid verklaard om dit werk voor de komende periode te gaan doen. En wij zijn erg blij met haar komst. U hebt kunnen lezen dat de rest van de kerkenraad er in het geheel nog een jaartje bij plakt. We hopen dat we het komende jaar nieuwe mensen bereid of enthousiast kunnen maken om de aftredende leden, die er dan ongetwijfeld zullen zijn, op te volgen. Een kerkelijke gemeente kan immers alleen bestaan als er naast een enthousiaste voorganger ook leden zijn die meehelpen deze organisatie draaiende te houden. Dat wilde ik u even vertellen.
Roep uit met blijdschap. God is Hij. Hij schiep ons. Hem behoren wij. Zijn volk. De schapen die Hij hoedt. En als beminden wijdt en voedt. Laat us nou stil worden voor de Heer. Wij mogen elkaar bemoedigen, omdat us help is in de namen van de Eeuwige, die het hemel en aarde maken had, die trouw bloot und in eeuwigheid en net losliet het werk van zijn handen. Genede mag je me wijzen en vrede van God uw scheid, van de Heer Jezus Christus, in de meerskip van de Heilige Geest. Amen. Gemeente, wat is het fijn dat we hier van de morgen weer bij elkaar wezen maaien. Ik verboen met de meesten thuis, die thuis deze dienst mij vieren. Dat wij luisteren maaien naar het woord van God. Dat wij het maal van de Heer vieren maaien. En ik wil de meesten thuis uitnodigen. Wij hebben hier al jaar een bekertje en een stukje balen kregen voor het avondmaal assen. Maar je mag je thuis ik wat kleer zetten dat je met mij dan kunnen assen. Het thema van deze snijden is bron van levend water. We luisteren assen naar het verhaal van Jezus en de vrouw bij de bron. Dat het water dat Jezus jouwt in us een bron worden mooi van water dat eeuwig leven jouwt. En het begin van deze dienst willen wij maar kort bidden. Heer is God, dank u wel dat wij hier bij elkaar wezen mogen. Dank je wel voor jouw liefde en trouw die het us leven draagt. Dank je wel voor jouw licht op us waai. Voor jouw wut dat us nij leven jouwt. Voor de meerskip om de tafel die dus krijgt en liefde jouwt. Heer dus God, wij brengen alles bij jou uit ons leven. Alles wat wij blied maar binnen. En alles wat moeilijk is. Wat we vragen over hebben. Wat we verdriet van hebben. Zo willen wij bidden voor elkaar. Zo bidden wij voor mensen met gemis. Mensen die ziek binnen. Mensen die op een vlecht binnen, die vervolgen worden. Fabian en grote mensen die geen vreugde hebben. Geen liefde krijgen. En wij bidden, Heer, ontferm je jou.
en liet er ontferming wezen onder de meesten. Dat bidden wij in Jezus' naam. Amen. Wij willen nou als inleiding op de lezing uit de Bijbel jaren naar je lied als een hert dat verlangt naar water. Hoor dan nu het woord van de Heer uit het Evangelie van Johannes, hoofdstuk 4, de versen 5 tot en met 14. Zo kwam hij bij de Samaritaanse stad Sichar, dicht bij het stuk grond dat Jacob aan zijn zoon Jozef gegeven had, waar de Jacobsbron is. Jezus was vermoeid van de reis en ging bij de bron zitten. Het was rond het middaguur. Toen kwam er een Samaritaanse vrouw water putten. Jezus zei tegen haar: geef mij wat te drinken. Zijn leerlingen waren namelijk naar de stad gegaan om eten te kopen. De vrouw antwoordde: hoe kunt u, als Jood, mij om drinken vragen? Ik ben immers een Samaritaanse. Joden gaan namelijk niet met Samaritanen om. Jezus zei tegen haar: als u wist wat God wil geven en wie het is die u om water vraagt, zou u hem erom vragen en dan zou hij u levend water geven. Maar Heer, zei de vrouw, u hebt geen emmer en de put is diep.
Waar wilt u dan levend water vandaan halen? U kunt toch niet meer dan Jacob, onze voorvader? Hij heeft ons die put gegeven en er zelf nog uitgedronken. En ook zijn zonen en zijn vee. Iedereen die dit water drinkt zal weer dorst krijgen, zei Jezus. Maar wie het water drinkt dat ik hem geef, zal nooit meer dorst krijgen. Het water dat ik geef zal in hem een bron worden waaruit water opwelt dat eeuwig leven geeft. We zongen het eerste en het laatste couplet van lied 653 en het tweede couplet wordt wel lezen. Gij zijt het water ons ten leven. De bronnen van de eeuwigheid zijn ons ter lafenis gegeven, zijn doorgebroken in de tijd. O gij die als een bron ontspringt in elk die tot u komt en drinkt.
Gemeente van uw Heer Jezus Christus. Ik ken even net de scherm zien, maar het goed is het Jan daar een schilderij opzetten. Zag je hem dat ik? Ja, mooi, prachtig. Het schilderij De Vrouw bij de Bron. Het is een schilderij van Sieger Keuder, een Duitse schilder, die een soort docht met weerspiegelingen. Hij had bijvoorbeeld ook een schilderij van het avondmaal. En dan zag je de handen van Jezus die het breed brekken. En je zag de beker met wien. Maar je zag net het gezicht van Jezus, maar dat zag je wel weerspiegelen in de beker met wien. En zo zagen we nou de vrouw bij de bron, bij de waterput. Haar gezicht weerspiegelen in het water. Maar net alleen haar gezicht, maar ik het gezicht van Jezus. En daarin vond je sissekinder, daarin werd ik het aantlid van God weerspiegelen. En dat is een bijzonder iets. De bron of een waterput. Een put. Wij broeken dat vaak in de zin van in de put zitten. En dan zorgen wij het net meer zitten. Dan kunnen wij eigenlijk net meer verder. En zo wie het ik wel maar die vrouw die er op het warmst van de dag bij de put kwam, omdat ze de meesten eigenlijk net onder eer gekomen worden. En zij zocht in de put, in haar eigen put. En dan zocht ze net alleen nog haarzelf, maar al haar hebben en houden. Maar ze zocht Jezus. En in dit schilderij zochten we, ja, is de zoveel te zien. De hichte boven haar, de hemel boven de put, de diepte. En in die diepte die verrassing, dat een mens net oerlitten is aan hem of haarzelf, maar dat er in de diepte in een bij is, in een mooi zucht en in een dij onzucht. Dat is het wonder van het verhaal van de vrouw bij de bron. En het wonder van de Bijbel, van het woord van God. Dat wij in de diepte net aan uzelfs oerlitten bin, maar dat in een mooi zocht met us. Dat in een us onzocht en in alle dingen bij us is. Doet ik dit schilderij voor het eerst zeg dat we in Noorwegen. Ik ben met een groep geestelijk begeleiders uit Europa, winnen we daar in een retraitecentrum. En het thema van die geerkomsten van een paar dagen weer ik de bron. Toen ik daar binnenkwam in dat centrum, daar weer in de hal weer een heel groot schilderij. Misschien ken je dat wel van Rembrandt, van de verloren zoon, of eigenlijk de zoon die thuis komt bij de heid. De priester Harry Nouwen heeft daar een heel boekje over geschreven, hoe het thuiskomen van de zoon. En ik kwam daar en ik dacht, wat zou ik graag thuiskomen willen bij God. Maar dat is dat thuiskomen bij God, dat je het ja, net samen vanzelf. Soms dan vullen wij ons gewoon heel fier van huis. En ik denk dat je hem dat ik wel mooi vullen kunnen op momenten. Dat je helemaal net thuis binnen. Dat je fier van huis binnen. Fier bij God wij. En dat je ik net zorgen wat het hinnemat. En toen zeg ik dit schilderij. En dat rekken mij.
Ik dacht, weet wij ik binnen en wat wij ik sjoggen, dat Jezus daarbij is. Op een verrassende manier, dat we dachten, we sjoggen alleen nog uzelf en uw rommel. Maar dat Jezus mij sjocht en us ons sjocht. Doormeister wezen in het licht van God. Zo spreekt Jezus bij die vrouw bij de bron. En hij vreegt haar om wetter. Een hele ongewone situatie. En we zo'n Joden daar kennen van Joden gaan net om met Samaritanen. Nou zagen wij ook allerhande situaties dat mensen net met elkaar omgaan. Maar hier wordt dat toch brutsen. Jezus spreekt de vrouw aan en hij zei jou mij wat wetter. Die vrouw zei, ja, maar dat kind toch net. En dan zei Jezus, en dat binnen bijzondere woorden, hij zei, als u wist wat God wil geven en wie het is die u om water vraagt, zou u hem erom vragen. En dan zou hij u levend water geven. Als u wist wat God wil geven. Dat binnen bijzondere woorden, om daar eens bij stil te staan. Wat zou God u zien willen? Wat zou God bij Jan willen? Als je wist wat God wil geven. En wie het is die u om water vraagt, dan zou u hem erom vragen. En hij zou u levend water geven. En de vrouw die denkt dan aan het levende wetter in plak van het derde wetter in een wetterput, maar het levende wetter uit een bronwaai. Maar Jezus die zei van, ik zal het levende wetter aan. En elke die daarvan drinkt, zal nooit meer dorst krijgen. En het wetter dat ik jou zal in hem of in haar een bron worden, dat wetter opwelt dat eeuwig leven jouwt. En toen ik daarbij stilstierf van deze chest, dacht ik, dat is wel een hele bijzondere manier van thuiskomen. Thuiskomen bij de huid, bij God. Die in Jezus us dat levende wetter aan wil. En dat is altijd bij ons. Zat dat gezicht van Jezus in die bron is. Dat is altijd bij ons. Werd wij ik sjoggen, mooi wij ons bewust wezen dat Jezus mij sjocht en naar ons sjocht. Dat hij erbij is. En zo mogen wij toch het leven gaan. Dat wij drinken van het levende wetter, maar dat wij zelf een bron worden van dat levende wetter. En daarvoor worden wij roepen als gemeente. Om van het wetter dat Jezus jou te drinken, maar om zelf een bron te wezen. Je wordt maar wij een ouderling, bevestig je in het ambt. Maar alle jaar binnen wij dragers van het ambt. Alle jaar worden wij roepen om Jezus nooit te volgen. Om van dat levende wetter te drinken en om zelfs een bron te worden. En laten we zien naar ons leven en naar de mensen om ons heen, de vrouwen om ons heen. Hoe volle verlangen er is naar wetter, naar levend wetter, naar leefde, naar rest, naar lucht. En dan mogen wij oervloeien.
Jezus zei, als je van dat water drinkt, dan zul je nooit meer dorst krijgen. Maar bij de voorbereiding van deze dienst moest ik denken aan Jezus die aan het kruis hing en zei, ik heb dorst. Dus wij binnen in goed gezelschap, wat wij zeggen, ik heb dorst. Maar wij binnen bij Jezus als hij aan het kruis hing. Maar wij binnen ik bij Jezus als hij terug het juster hinnen op de Peerskedai opwekt wordt ta nijlippen. En zo maaien wij er wezen, maar ons toast naar libbenwetter en maar de vervulling op die nieuwe dag, dat wij een bron worden van libbenwetter van de mensen om ons heen. En de Heer Jezus die zucht dus. Hij gaat met ons mee. Hij zucht dus aan. En hij wil ons dat levende wetter aan. Amen. Meer weet hoe te leven, wanneer mijn hart vol zwerigheden zit, dan ben ik stil en wacht je in het juiste, want dat jou kom en van mijn zwijgen weet. Rin mooi mij mooi, zodat ik weer oorheen kom. Rin mooi mij mooi, ik in die zwieren tijd. Ik ben sterk als ik mooi jou dicht pad rin en ben mijzelf wat nooit je om mij blieft. Rin mooi mij mooi, zodat ik weer oorheen kom. Rin mooi mij mooi, ik in die zwieren tijd. Ik ben sterk als ik mooi jou dicht pad rin en ben mijzelf wat nooit je om mij blieft. Langs me verleven, mensen kennen het zonder. Els restlis het, dat slacht zo ongelijk. Maar als je komt, dan ben ik vol van wonder. En zo voor jou, dan viel ik mij zalig. Rin mooi mij mooi, zodat ik weer
Nou maken wij een nieuwe ordeling bevestigen. Eerst wil ik nog even zeggen dat alle oren ambtsdragers dat zijn hebben om nog een jaar langer hun ambt te vervullen. En daar ben we heel blij mee, dat we op deze manier daarom te krijgen om het komende jaar weer te zien hoe wij met elkaar verder kunnen. En dat is prachtig dat wij samen met elkaar terug werkje kennen. En dus nieuwe ordeling. Klazien van der Veen van der Forst. Joet maaien wij die bevestigen in het ambt. En ik wil eerst iets vertellen over wat het dragen van dat ambt inhoudt. In uw Heer Jezus is het de wet van God meesgeworden. Hij brengt dus het evangelie van Gods koninkrijk. Een nieuwe woord van vrede en liefde en jeugd. En Jezus zei, nou is het de tijd. Het Godsrijk is dichtbij. Keer om en leeuw dat hoedenees. En Jezus roept dus om hem na te volgen. Om uw stad te vertrouwen op Gods liefde. Om zijn meerskip op te bouwen en het evangelie handen en voeten te gaan. Dat nemen wij het ambt van alle leeuwen. Zodat Jezus komen is om te zien, om te diakenen. Dat is het Bijbelse woord. Zodat zien wij elkaar. De diakenen zien je aan de tafel van de Heer, die het liek als de tjerke midden in de vraat staat. Zij delen het breed en de beker roem, de liefde van God, zodat elke een genoeg krijgt. En zij verzamelen en delen ik de jeften van de meerskip, om te helpen en jeugd te doen. Dichtbij en 4 oor. Want in uw Heer Jezus Christus binnen wij verbonden, met alle mensen en met heel de schepping. En de ouderlingen die zien je, liek als de oosten in Israël, om de mensen dicht bij God te brengen en het woord van God dicht bij de mensen. En zij bemoedigen, zei de meerskip, bewaar je u bij uw roeping om Gods waai te gaan en dus Heer Jezus Christus na te volgen. En mij de predikanten ziekje zij de mensen op, mij belangenlezer leefde, zat de goede hoede zei, hoedje mijn skiep. En alle ambtsdragers maaien hoor, als tjerkerier, hebben als taak om elkaar en de meerskip in vieren en leren en tjeën te bewaren bij dat geheimenis van Gods liefde. Voor alle dingen ziet je wij om eens Gods koninkrijk en zien gerechtigheid. En nou steen jouw zuster klaar om het ambt op jou te nemen. Bedenk mij dankbaarens bij alles wat jou betrouwd wordt. Dit is de meerskip van Christus. Het is zijn kerk. Neem dan deze tjest op jou, mijn bliedens. Let jou sterkje terug Gods wet. Houd vast onder het gebed. En vertrouw op de kracht van de Heilige Geest. Ik wil jou nou vragen om naar voren te komen en antwoord te gaan op de vragen. Klazien van der Veen van der Forst. Leuwe jou dat jou in jouw verkiezing terug deze gemeente, terug God zelfs, dat is het juist roepen binnen. Onvuldige jou de heilige schrift als enige regel van het leven
En willen jou verzetten en alles wat er in strijd mee is. En jitte jou om jouw ambt waardig en trouw te betjenen. Maar leefde voor de gemeente en voor alle mensen die het de Heer op jou bij brengt. En ontjitte jou om geheim te houden wat jou in betrouwen te weten jong is. En ontjitte jou om jouw taak te volbrengen nevens de waarder van de kerken. Wat is daarop jouw antwoord? Zullen wij maar elkaar bidden. Eeuwige, liefdevolle God. Dank u wel voor jouw trouw. Dank u wel dat wij mij naar het ambt dragen maaien. Dus Heer Jezus navolgen. Dus ta betrouwen aan jouw liefde. De gemeente opbouwen. Handen en voeten Jan aan het evangelie. Wij danken jou dat Klazien nou het ambt van ouderling opnemen wil. En wij bidden om de kracht van jouw heilige geest in haar besteed. Dat zij het levende water drinken mag en zelfs een bron wezen mag. Zo bidden wij in Jezus' naam. Amen. Maar ik knij de handen op, please. Heer is God, stuur jouw heilige geest op Klazien van der Veen van der Vorst. Maakt je haar de ouderling van deze gemeente. Dat zij in leefde omzocht naar de meesten en jouw gemeente bouwt. Amen. Nou, maar stel zitten gaan en dan luisteren we met elkaar naar een zegenlied. Van Klazien en van dus alle jaren, denk ik. Hij zegent jou. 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 Voor altijd. God is voor je. Hij zegent en achter je. God is in je. Hij zegent en om je heen. God is onder je en boven je altijd. Hij zal je wijzen welke weg je gaan moet. En onderweg zal hij jou beschermen. Schuil maar bij hem als er een storm woedt. Hij zal zich over jou ontfermen. God is met jou voor altijd. Hij zal je wijzen welke weg je gaan moet. En onderweg zal hij jou beschermen. Schuil maar bij hem als er een storm woedt. Hij zal zich over jou ontfermen. God is met jou voor altijd. God is voor je en achter je. God is in je en om je heen. God is onder je en boven je voor altijd. Hij zegent jou. Hij zegent jou. Hij
Hij zegent jou. Hij zegent jou. Hij zegent ons voor altijd. Lieve gemeente, Klaarsien die het ja zijn, maar ik heb hem 14. Dus ik wil vragen dat je hem steengeven. Gemeente, dit is jem nieuwe ouderling. En ik wil jem vragen. Willen jem haar in je midden ontvangen? En haar heeg houden in haar ambt? Wat is daarop jem antwoord? Zal maar het wezen. En dan beloven al je nog even steen. En dan kan ik op dit moment de bloemen sjellitten die het Klaarsien krijgt. Het is wat moeilijk om ze nou beter te houden als een Klaarsien, dus ik zet ze hier achter even del. Maar ik word er nog bij zitten. We hebben hier de rede kleden ophangen, het teken van het vuur van de Heilige Geest. En de kracht van de Geest. En dat wees je wij dat daar. En die bloemen die binnen zo mooi wit. En wit is het de kleur van Peerske, van het feest. En wij wees je dat het dragen van het ambt voor die ik een feest wees mooi. En voor u alle jaar dat het dragen van het ambt van uw vrouwen een feest wees mooi. Dan moet je zitten gaan. En dan willen wij met elkaar danken en bidden. Ik wil daarbij nemen dat wij van de week het bericht hadden dat Alida Verkuil stoorn is. Zij weer de vrouw van dominee Verkuil, die nou al een heel skoftlinie dominee was. Ik weet het nog wel, denk ik, in de 60e jaren weer. Voordat dominee Sprinsma kwam, heb ik ergens lezen. Zij is verstoord. Boven de advertenties toen dat zij de ziel van haar gezin weer. Wij willen het bidden voor de familie Verkuil. En ik nemen willen, ja, vorige week is het al neem, denk ik, maar toen weet ik je net, maar dat Jelmer en Anneke Reitsma, Gilliam, die hebben een bandje gekregen, Evelien. En ik zou daar maar hem verdanken willen. En ik wil je vragen, is er nog iets wat je nemen willen doen voor de gebeden of voor het dankgebed? Voor de familie Vogels in Vutteren. Oké. Ja. Ja, voor de tjerkerie. Mooi dat ze er een ier bij doggen. Ja. Een liedje Stella, die geboren is, Famke, met de familie Visser. Zullen wij dan met elkaar bidden? Dank u wel, Heer, voor deze dag. Dat wij jouw wut ontvangen mogen. En dat wij het breed en de beker delen mogen. En dat wij zo sterker worden in ons geloven, in ons vertrouwen. Wij danken jou voor de moeding met jou en met elkaar. Voor de vreugde, voor het uitjoch,
voor het libbende wetten dat jou us jou. En wij bidden, Heer, dat wij oervloeien maaien als een bron in deze wereld. In jouw naam. Wij willen jou danken voor alle goede dingen. Wij willen danken voor de geboorte van Evelien. En wij bidden, Heer, dat zij in vreugde opgroeien mag. We bidden om jouw zegen over Jelmer en Anneke en Evelien maar elkaar. En zo willen wij ook danken voor de geboorte van Stella Visser. En wij bidden ik voor haar om een zegen, Heer, over haar leven. En Heer, wij willen ik bidden voor de mensen die wij meedragen in uw het. Wij bedenken Alida Verkuil en we bidden voor haar naasten om troost en licht. Wij bidden voor de familie Vogels in Vutgen. Wij willen ik bidden voor vrouw Wiersma in Alphenstaten en voor haar man die nou alleenig thuis is. Wij bidden, Heer, voor mensen die een groot verdriet dragen. En wij bidden, Heer, lees jouw handen daaromheen. Dat mensen weten dat ze net alleenig binnen. Wij bidden voor alle mensen die het leven met mij, geweld en vijandschap, maar jermoede. En we bidden om jouw geest van vrede en rust. Wij bidden voor jouw gemeente, Heer. Hier en op oren plakken. Dat wij levende tjoegen wezen mij. Van jouw evangelie. Wij danken jou voor het jaarwoord van Klasien. En wij bidden om jouw zegen over haar leven en haar werk. Wij danken ik voor de oren kerkenrietsleden en voor haar inzet. En wij bidden God om jouw zegen. Dat wij met elkaar de gemeente bouwen mogen. En in vreugde leven met jou. Heer is God, in de stilte willen wij bidden en luisteren naar jou. Wij bidden, Heer, jaar en verjaar uw gebeden in Jezus' naam. Amen. En dan mogen wij nou met elkaar het heilig nachtmaal vieren. De diakenen hebben alles een mooie kleer zetten. Die hebben breed en een beker gekregen. En dan kon je hem nou vrezen om zelf ik dat kleer te zetten. En je een stukje ballen uit het poetsie te hebben. En dan zul ik je het kleedje dragen.
Wij willen toch de Heer zelfs noegen op zijn tafel. Om zijn liefde te ontvangen en te delen. En wij willen nou maar elkaar danken. Heer is God, wij zegenen jouw naam. Omdat jou is vasthouden oer dag en in de nacht. Omdat jou is trouw blijven. Als een huid en een mem die haar een been net verjitten. Omdat jou is te meer te komen. Maar genezing en bevrijding in Jezus Christus is Heer. Omdat jou is toch streamen met jouw heilige geest. En met alles wat in ons is. Maar jouw kerken toch de eeuwen heen. Maar uw broers en zusters in deze wijde wereld. Willen wij daarom jouw lof en dank brengen. Amen. Wij zegen je God. Wij zegen je uw Heer Jezus Christus. Want in de nacht dat hij oerleveren waard, nam hij het breed, sprutste het dankgebed uit, brutste het breed en zei, dit is mijn lichaam van Jemme. En zo nam er na het maal ik de beker en hij zei, deze beker is het nieuwe verbond dat sluiten wordt in mijn bloed. Toch dat elke keer als je hem daaruit drinken om mij te betinken. En als wij het heilig nachtmaal vieren, doen wij wat Jezus u zijn het. Wij betinken Christus uw Heer. Zijn Deer verkondigen wij, zijn opstanding beleden wij en zijn toekomst verwachten wij. Amen. Kom, Heer Jezus. Amen. Wij bidden om de Heilige Geest. Kom, Heilige Geest van God. Geest die het heel maakt. Geest van liefde, van wijsheid en beweging. Stek in u het verlangen om. Laat us hetten banen. En maak je us in. Maak je us in lichaam van Christus. Amen. Met elkaar willen wij nou de woorden bidden die Jezus u zoen het. Onze Vader, die in de hemelen zijt. Uw naam wordt geheiligd. Uw koninkrijk komen. Uw wil geschieden. Gelijk in de hemel als ook op aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood. En vergeef ons onze schuld. Gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid tot in de eeuwigheid. Amen. Zat de Heer Jezus op de dag van de opstanding bij zijn vreugdekamer, trok de dichte dwarren heen en had een vredeweesje. Zo maken wij elkaar nou vredeweesje. We kennen elkaar nog net een hoorn, maar we kennen wel om ons hiddensje naar ons naasten en elkaar de vrede van Christus weesje. De vrede van Christus van Jemme alleer.
En nou, voordat wij het Breende Beker delen, willen wij een lied zongen. Misschien ken je hem de wijze nog net zo goed, maar we zongen gewoon toch zachtjes maar. Dus we proberen het maar ook wat. Brood hier gedeeld om het leven. Het breed dat wij brekken is meer skip bij Christus. Neem iets betink en jou dat het lichaam van uw Heer Jezus Christus brutsen is. De verjouwing van al uw zonde, van alles wat brutsen hier. De beker van de dankzegging, die wij dankzeggend zegenen, is meerskip bij het bloed van Christus.
Neem die en drink daar al uit. Betink en jou dat het kostbaar bloed van uw Heer Jezus Christus vergeten is dan verslijne verzoening van al uw zonden, van alles wat stikken weer. Zullen wij maar naar dankje. Eeuwige, liefdevolle God. Wij danken jou voor de kracht en de vreugde van deze mierskip. Maar het lichaam en het bloed van Christus. Voor zien nabijens in us en bij us elke nieuwe dag. Stuur us nou de wraad in, maar de kracht van jouw Heilige Geest. Om te leven en te werken ter jouw lof en eer. Dat bidden wij in Jezus' naam. Amen. Wij willen nou uw loflied en uw eindlied maar naar jonge, steende, verblauwe, zachtjes zongen.
Wij binnen haast aan het aankomen van deze dienst. Fijn dat je met mij die in hebben hier en thuis, dat wij samen gemeente wezen maaien van Christus. Nu beginnen wij de verrating. Mij de zegen van de Heer om te zegen te wezen. De genade van uw Heer Jezus Christus en de liefde van God en de meerskip van de Heilige Geest wees mij alle Heer. Wij kunnen natuurlijk net Hannen, Jan en Lokweesje, maar ik wil Klaasien vreeg je om mij naar Halsteen te gaan en dan kunnen we elkaar wel groetje. Een hele mooie dag te wisken.